Het wordt weer een hele storm hier op de ziel on het wat. Steeds met een kracht zon. Nou, ik denk bij Vlagen wel de 8. En dat van de medium. Maar het wordt de komende dagen wat rustiger. Joen en vannacht. Ik denk op de meeste plekken aardig droeg. Of het zo'n enkele bui of een buikenwezen maar aan het begin van de joen. Daarna die lange droege periode. Vannacht in het waardgebied komen ze op een bui. En nog een huddewien uit het westen tot noordwesten waai. Vannacht zijn zo'n 10 graden. En morgen, het wordt een dag met zinnen, een dag met bewolking, misschien een licht buiken, maar meestentijds droeg. Dus treffen we het nog wel aardig voor alle activiteiten in de provincie. 15 graden, de wind matig en krachtig, uit west-noordwest waai. Terug naar de snijn, bewolking, uit een trog ruim of licht ruim, een aantal droege perioden en op een ijs van 15 graden. De wind krachtig of vrij krachtig, uit west-zuidwest waai, verderop de provincie een matige wind. En dan het vooruitzicht. Manje buien, 16 graden. Tieze, flink wat zinnen, 17 graden, misschien wel 18. En waanzin, gemiddeld zijn 18 graden in de provincie, kan ik nooit worden. Dus beginnen we dan de goede kant op, de droege dagen en de zinnen er weer eens een keer bij. Nou, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.